Evelientje, je hebt mij ook nog van alles te vertellen over het lampenmeisje. Want dat heeft eigenlijk te maken met vroeger, het mijngebeuren. Maar de kijker weet dat natuurlijk niet. Vertel daar eens iets over. Ja, het lampenmeisje, het biertje dan. Degene die op een foto staat is mijn grootmoeder. De mama van mijn papa. Ja? En die heeft dan in de mijn van Waterschei gewerkt als lampenmeisje. Op haar werkpapieren staat eigenlijk werkmeisje. Maar zij heeft daarin gestaan voor het onderhoud van de mijnlampen. En dan, dat is boven de grond? Of dat is onder de... Dat is boven de grond, denk ik. Zij heeft bovengronds gewerkt. En ze moest dan echt zo'n werkpak, een overal aandoen. Ja, en zorgen dat die lampen mooi waren, zodat de mijnwerkers terug met een lamp op nummer naar beneden konden gaan. En over welk jaar spreekt je dan, denk je? 1944, het einde van de oorlog. 1944? Ja, en misschien ook fijn om te weten, het is niet haar eigen keuze geweest om in de mijn te gaan werken. Ze ging eigenlijk naar de naaischool. Naast de kerk van Genk Centrum. Ja. En op een dag hebben de Amerikanen die kerk gebombardeerd. Maar het mooie was, het mooie en geluk bij een ongeluk, de juffrouw moest naar een begrafenis gaan. Dus de school was op dat moment gesloten. Mijn grootmoeder was thuis. Dus dat is haar redding geweest. Ja. Dus de Amerikanen hebben het gebombardeerd. Eigenlijk was de bedoeling dat ze in Keulen zouden bombarderen. En eigenlijk vlak nadien heeft de Duitse bezetter mijn grootmoeder verplicht om in de mijn te gaan werken. En dat was zo tot aan het einde van de oorlog. Ietsje daarvoor. Ja. Je hebt hier ook een affiche of een fiche, of hoe moet ik dat? Een werkfiche. Ja. Mag ik dat nemen? Jazeker. Ja. Dat is hier wel. Ik ga dat eens even aan de camera laten zien. En vertel eens wat daar eigenlijk op staat. Ja, dat is eigenlijk een soort van document waarop staat wanneer dat ze in de mijn van Waterschei als werkmeisje begonnen is en wanneer dat het haar laatste dag was. Dus een soort van werkpaspoort. Ja, Evelien, ik vind het zo fascinerend dat je eigenlijk daar zo over vertelt, dat je daar ook zoveel over wilt weten. Wat je grootouders eigenlijk allemaal gedaan hebben en zo in de mijn. Ja. En je hebt dan ook een B&B waar eigenlijk dat verhaal zo een klein beetje in verweven is, of zeg ik dat misschien verkeerd? Dat klopt. Want het is niet enkel mijn grootmoeder die even in de mijn heeft gewerkt. Haar man, mijn grootvader, die ondertussen ook overleden is, die heeft ook hier in de mijn van Waterschei gewerkt en die regelde het busvervoer. Dus de mijnwerkers die kwamen langs alle kanten die naar kwamen hier. naar hier? Ja. En hij registreerde alles. En 2 keer in de maand ging hem ook naar beneden. Ja. En zij waren Belgische mensen? Ja. Dus eigenlijk echt Belgische mensen die voor de mijn werkten. Ja. Toen vroeger werd dat gezegd in de mijn werkten. Ja. Langs mijn papa zijn kant, dat zijn de echte Belgen. En als we dan naar mijn mama gaan kijken, daar is het de kant van de Polen en de Italianen. Dus, en hebben die ook iets met de mijn te maken? Jawel. Mijn grootvader en mijn overgrootvader die hebben in de mijn van Winterslag gewerkt, ondergronds. Ja, maar die zijn ook al heel lang dood. 25 jaar en zelfs langer. Ja. En, want we hebben hier, je hebt daar ook de krant mee behaald. Of hoe mag ik zeggen, het lampenmeisje heeft in de krant gestaan. Ja, weekendgedeelte Goesting van Belang van Limburg is dat verhaal eigenlijk naar buiten gebracht. En dat was ook wel een mooie promo voor Kompel. Ja. Ja, ik vond het wel leuk, want daar stond toen eigenlijk ook een foto van jouw overgrootmoeder in. Hè? Ja. Een stukje in die krant. Ja. Ja, sowieso. En dat biertje wat we dan hier hebben staan, dat is trouwens geen biertje wat ik hier heb, want dat is een koffietje, want anders heb ik op mijn hoofd. Is dat een blond biertje of is het een donker biertje? Het is een wit biertje. Een wit biertje. Ja. En is het een sterk biertje? Nee, een wit biertje. Het is niet zo sterk. Ik weet niet precies wat het percentage is, maar het drinkt heel vlotjes. En dat is speciaal gemaakt op het verhaal wat jij net vertelt.
Ja, ik ben enige tijd geleden dan naar Kompel toegestapt, omdat zij allemaal biertjes hebben rond het mijnverleden. En ze hebben ook een nostalgia-collectie. En dan hebben zij beslist om met dat verhaal van het lampenmeisje verder te gaan. Oh. Ja, en het is een limited edition. Er zijn 30.000 flesjes van gebrouwen. En het loopt nu stilletjes aan als een einde. Wauw, wauw. En ja, ik kan nu niet zo goed rekenen. Allee, toch niet zo snel. Leeft uw oma nog? Nee, 5 jaar geleden is ze overleden. Dus eigenlijk weet ze daar niks van. Maar wel in de hemel ziet ze het misschien. Ja, maar de foto die op het flesje staat, die hangt ook heel mooi op in de aula van het Torpark. Dus die is daar ook te bewonderen. Ja. En zit je daar ook zelf gaan bezoeken, die mijn? Of? In Winterslag hebben we de Sea Mine expeditie gedaan. Dus, dan krijg je toch die feelingen, dan krijg je toch kippenvel van, ja, hè? dat is eigenlijk wel heel mooi om te zien. Hè? De zintuigen worden daar geprikkeld. Je kunt je een klein beetje inleven dat ze daar beneden hebben meegemaakt. Je hebt ook de kans om die schacht te beklimmen, de hoogste schacht. Dus dat is wel mooi. Ja. Oh, ja, ik vind dat zo'n prachtig verhaal. Ik vind het alleen jammer dat zij het niet kan vertellen, maar ik vind het wel zo mooi dat haar kleindochter dat kan vertellen. Dus dank u wel om het verhaal met de klaptafel te delen. Heel graag gedaan.